Dit is Kanskracht, de podcast over sociaal werk en kinderopvang. Een idee van MIC en PIW Groep. Ik ben Ruud Kleinen en vandaag praat ik met... Alexandra de Leroy, locatiemanager bij Speelenderwijs en MIC. En met? Esther van Loo, vooruitgeschoven pion van het Hoes voor het Limburgs en projectleider. Ja, voor ons is in het plat. Lekker, eindelijk weer een keer. Het is meestal een stoel bij Alexandra trouwens, hè? Ja, dat komt inderdaad vaker voor. Hè. Vind ik ook wel lekker, gewoon in die eigen taal. Hey, doe best, onder andere op tournee geweest. Je zit in Friesland gaan kijken. Ja. Bij uw collega's in het werkveld. Ja. En dan maar vooral natuurlijk met de focus op taal, neem ik aan. Vooral met wie zetten ze het Fries in de kinderopvang en wat kennen we daar hier in Limburg nog van leren. Hè? Ja. Is dat een hoop? Dat waren een hele hoop, ja. Ja, daar kosten daar nog heel veel dingen oppakken. Ja, dan is het ook goed dat Esther hij is, want de lui die er geen verstand van had het vast wel eens gehoord en gelezen. Dat is wel onderscheid tussen Fries en Limburgs in de statuur die het had. Of vergis ik me? Ben ik ouderwets aan het denken? Nee, klopt. Het Fries had natuurlijk de erkenning deel 3 gekregen in het Europees Handvest voor regionale en minderheidstalen. En het Limburgs had de erkenning deel 2. Dus bij deel 3 verplicht de overheid zich om dingen te doen, ook in het educatieve domein. En bij deel 2 bleef het beperkt tot aanbevelingen. En die pakken we hier nu op. Bottom-up. Bottom-up, ja. Dat is goed dat ze dat zegt, want daar moet de energie van u komen. En dus minder van de overheid, zal ik maar zeggen. Klopt, dus, maar die is er gelukkig ook. Want bij dit project Limburgs in de kinderopvang is er echt een hele hoop enthousiasme te bespeuren. Het gaat echt hartstikke goed. De kinderen gunt er goed op, de leidsters en de pedagogische medewerkers gunt er vooral ook heel erg goed op. Nu werk ik wel eens bij de radio. En daar zijn ze, daar kennen mensen bij L1 werken wel bij 3FM gekeken, maar dat kreeg ze toch nooit. Had er zo'n ervaring in Friesland ook gehad? Ik heb dat veel niet met teruggenomen. Nee. Ik geloof echt dat het op dit moment... dat we in een heel mooi momentum zetten, zal ik het maar noemen. Hè? Dat iedereen er heel erg voor open staat. Er is veel aandacht voor. Dus ik heb helemaal niet het gevoel dat we dat niet gaan bereiken. Het zit hem wel natuurlijk in een stukje financiering. Waarbij we nu zien dat de provincie best wel gaat wel doen voor ons. En ook deze pilot bijvoorbeeld heel erg ondersteunt. Maar ja, dan moet je wel hopen dat het niet ergens eindigt. Hè? Ja. Want goed, het is helaas moeten we voor geld hebben, Esther. Wat is bijvoorbeeld het verschil tussen Friesland en hij? Wat komt er los en hij net of nog net? Mm-hmm. Ja goed, ik geloof dat je Krinne wel gezien had wat er 2 weken geleden geloof ik getekend wordt. 18 miljoen voor het Fries of zo gaat. Hè. Ja goed, dat zijn natuurlijk getallen hoe we hier maar van kunnen dromen. Ik ben het wel eens met wat Alexandra zegt. Dit is een dusdanig bottom-up initiatief en het werd dusdanig goed gedragen door de lui die ermee te maken had, dat het hier niet zozeer van geld hoeft af te hangen en bovendien deze aanpak is ganz laagdrempelig, want er hoeft eigenlijk niet veel extra's te doen in de kinderopvang. Dus spreekt gewoon onder af de één taal, één gezicht methode, zo wie dat heet. Ja. Dat vind ik fijn. Dat zal ze misschien van hem ook wel kennen. Want wanneer ze iemand aankijkt, de Hollisch kalt, dan kalt ze Hollisch en draait ze kop een kwart slag naar rechts. En dan begint ze plat te kallen met een derde plat kalt. Mm-hmm. En zeg maar, dat is ook de aanpak die we proberen te volgen in de kinderopvang. Overigens ook nog Fries voorbeeld, door doen ze dat ook zoeken. Dus dat is eigenlijk alles wat ze nodig has. Door nevenbij is het natuurlijk heel leuk, want voor extra, en door kun je het financieringsstukje omhoog kijken, dat voor materialen kunnen galen en laten maken. Maar er is eigenlijk heel weinig Limburgs bronmateriaal. Hè? Mm. En er zijn natuurlijk ouders, maar ook pedagogisch medewerkers die het niet moeilijk vinden om een Hollisch boekje gewoon in het platvuur te lezen. Maar voor sommigen is dat toch moeilijk. En dat snap ik ook heel goed. Dus zeg maar, om door gaat workshop-achtige activiteiten voor op te zetten, maar ook vooral om het materiaal te ontwikkelen. Vooral een paar vliegwielen, hè. Vooral natuurlijk de troubadours voor de toekomst die op de locaties komen met hun Limburgse liedjes, hoe Alexandra zelf ook aan het metgewerkt. Vooral Julie Vijgen, ook hier bij de podcast geweest, dat dit vuurlezen interactief. En voorhand, wat hadden we nog meer? Het Goud Verteltheater, niet te vergeten, van Peggy Aalofs. Dat deed een dramavuurstelling met de mascotte van het project, Schulke. Nou ja, en we werden goed ondersteund door het Hoes voor het Limburgs. Ja, dat lijkt dus ook een verantwoordelijkheid bij de organisatie zelf. Begrijp MIC moet ook willen. Kan ze op de overheid gewacht, maar wanneer die niet kunnen, kennen ze dus toch nog van alles. Ja, nee, MIC wilde ook, en er zijn ook wel anderen, want we doen dit project samen met Peuteropvang Heerlen, die willen ook.
Die hebben bijvoorbeeld zelf ook al beukjes uitgegeven in het blad. Dus die willen ook. Wat voor Nederland, in ieder geval onze organisatie niet, is het vastleggen in beleid. Dat bottom-up is wel heel belangrijk. Mensen moeten het gewoon willen, mensen moeten gaan meedoen en moeten uiteindelijk gewoon zelf ook tot ontdekking komen wat de meerwaarde is. En we gaan niet van bovenaf zeggen, nou vanaf nu moest u immer platkallen. Nee. Dat willen we niet. Dat besteedt ook niet, want die professionals hassen ook niet waarschijnlijk die dat beheersen. Nee, dat is natuurlijk altijd een zoektocht. We kunnen niet in de vacature zetten, nou de moest platkallen. Dat gaat niet, we zijn al überhaupt blij dat voor u vingen. Maar ja, we proberen er natuurlijk wel naar te kijken. En wat Esther net zei, dat één gezicht, één taal. Als ze dus dan platkals, ja, dan mogen ze gewoon ook de hele dag platkallen. Ook tegen de kenner die toes geen dialect spreken. Ja. En de andere medewerker, ja, die gebruikt dan het Hollands eigenlijk. Ja, dat is wel heel belangrijk, denk ik, dat moment wat Alexandra daar beschreef. Dus dat we echt laten zien dat de talen evenwaardig eigenlijk zijn. Want vroeger waren natuurlijk zo de plenaire, de klassikale momenten, de belangrijke quote-unquote mededelingen, die gaan in het Hollands. Maar met Ongeros, dan is het Limburgs. Dus zo straalt ze eigenlijk ook naar die kinderen van 2 jaar al uit van dat Limburg is eigenlijk het minder belangrijk. En kinderen hebben een feilloos gevoel voor. Bovendien is de moedertaal die ze heem, want ik kan de oude schwaal plat met de kinderen, die ze heem kregen, is nog helemaal niet goed genoeg verankerd, want ze 2 jaar is. Dus dan denken ze al heel vlot, nou weet ze, dat Hollands is klaarblijkelijk, kunnen ze weer met, dus ik pak me dat. En dat Limburgs verstaan ik toch wel, wanneer het nodig is. Zo, zeg maar, het klinkt heel berekenend, zo zal het in het cupje van die kinderen niet gaan, maar dat is wel het eindresultaat. Verzoek in Friesland, wie we door waren vorige week op werkbezoek, zeg maar, van de Friestalige ouders, die ook Fries met de kinderen kallen, doorvan kal 80% van de kinderen Fries truc tegen die ouders. Ja. En voor de les van Leonie Korn heb je gehoord dat hier nog maar minder wie 5% is, zeg maar. Het kinderen wat plat truc kallen tegen de platsprekende ouders. Ja. Dus dan gaat het wel dramatisch naar onder met de generationele overdracht. Hè? Dus dat Friese omveld zorgt dus wel voor meer behoud dan, begreep ik. Ja, en dat is natuurlijk ons doel uiteindelijk ook. Hè? Ja. Kan je me voorstellen, doe best daar naar binnen gewandeld. Natuurlijk wel met kennis van wie het in Limburg aan toe gaat, maar wat had ze gezien? Hoe wordt ze warm van door, Alexandra? Wat kan ze metnemen? Wat voor als eerste zorgen is dat ze bijvoorbeeld het welkomstbordje, welkom op deze locatie, dat stond er ook in het Fries. Dus dat was al heel anders als ze het verder doen. Dat wordt daadwerkelijk gewoon in het kringetje, een spelletje, dat wordt gewoon met de hele groep in het Fries gedaan. Ja. En daar zou ook wel een Nederlands sprekende medewerker. Op het moment dat ze dachten, ja, weet ze, dit kindje had nu toch niet meer in de gaten hoe het vergeet, omdat het dus Nederlands, of misschien zelfs wel een andere taal als het Nederlands had. Dan zei die Nederlands sprekende toch nog wel even een beetje de vertaling, maar de zocht eigenlijk zelfs 4 buiten het kringetje zittend. Kosten prima volgen wat er van de kinderen verwacht wordt, wat er in het spelletje gedaan moest worden, hoe het overging. En dan zus ze ook wel dat kinderen natuurlijk heel taalgevoelig hiervan waren, maar dat ze ook voor een stukje de verbinding maken met de gezichtsuitdrukking, het figuurtje wat gebruikt wordt. Dus ja, dat ze daar ook heel veel van leren zijn, dat ze dan toch prima het spelletje volgen kent. Hoeft dan niet per se het Fries of het Limburgs machtig te zijn. Kost het nog tijd? Is het minder efficiënt om het zo aan te pakken? Wie zie je dan? Ik denk het niet. Nee, ik denk dat het helemaal niet. Dat is altijd een groot bezwaar in de kinderen. Oh, dat gaat heel veel tijd kosten. Die gaat erbij. Ja. Die voor alweer gaat erbij. Ja, maar dit kost geen tijd. Hè. Dit gaat gewoon op in die dagprogramma. Die dagprogramma hoef je voor niet te veranderen. Je is gewoon volgens de methode die ze gebruiken, en dat is bij ons of Ug en Puk of Speelplezier, de VVE-methode. Nou, geef ze dat kringgesprek in het blad aan. En de dag daarna deed de Nederlands sprekende juffrouw het. En die deed het in het Nederlands. Dat had geen extra tijd nodig. Ja. En een boekje voorlezen, denk ik. Ja, dat moet ze altijd voorbereiden. Ook als dat een boekje in het Nederlands is. Dus het verhaal eigen maken. Ja, dus wil ik kinderen dat interactief voorlezen ook. Want dat is gewoon eigen kunst. Wil ze dat goed doen, moet ze goed voorbereid zijn. Dat is helder. Klopt. Hadden we ook het kunnen brengen, Esther? Kunnen die Friesen van ons ook het leren? Nou, ik vrees van niet echt. Misschien denkt Alexander er anders over. Maar ze kunnen ons wel heel goed gebruiken voor de legitimering van wat ze doen. Want er werd natuurlijk daar ook gevraagd van in de provincie. Ze kunnen dit echt gebruiken richting boven in hun financieringsvraagstukken. Van kijk,
de lui komen op ons af en die willen dat overnemen. Die de vinden dat voorbeeldfunctie. chic. Ja, zeker. En ja, ze hebben ook echt een voorbeeldfunctie, want ze zijn in 86 begonnen met 6 locaties, juist wie 4 nu eigenlijk. En ze hadden er nu 300. In Friesland zijn er 300 peuter- of kinderopvanglocaties die gewoon tweetalig werken. Ja, ik vind het gewoon fantastisch. En ik vind ook, kinderen die ging muiten hand met inktaal, die hand ook ging muiten met een tweetalig aanbod. Maar in 86 zei ze. In 1986. Maar die 35, 40 jaar hand niet meer, hè? Dus er moest een inhoudsslag gaan maken. Ja, dat vind ik wel. Ja. Ik vind dat, en maar gelukkig komen er ook, we hebben nu van de week een gesprek gehad met een kinderopvangorganisatie in Zwamen. Hartstikke leuk, die hebben ons gehoord. In Maastricht gaat contacten. Dus we zijn het wel echt, we hopen ook echt dat Lu zich bij ons melden die met kinderopvang bezig zijn. Dat is het werkveld. Naar de politiek en ze daar nog met. Dus media-aandacht nu natuurlijk zeker. Weer eens. Dat is 1. Alexandra en ik zitten allebei in de stuurgroep die zich bezighoudt met de invulling van het Hoes voor Limburg, zeg maar, van welke projecten door geprioriteerd moeten worden. En door dit project staat wel op nummer 1 voor het VLU. Ja. Dus, en we hebben toevallig juist van de week gehoord dat er bij de provincie ook hele positieve geluiden over dit project zijn bij de ambtenaren op de provincie. Want in ieder geval deze pilot nog even heel goed evalueren. En dat gaat ook een doorstart maken. Dus dat stopt niet nu, hè. Maar we zijn dus inderdaad op zoek naar nieuwe locaties die hier met willen doen. En dat gewoon voor op 19 juni wel een beetje met een feestje. Kunt er wel een stukje informatie ook. Maar dat gaat ook even een feestje zijn. En de troubadours gaan daar hun echte hele album releasen. Dus dat is wel een heel speciaal moment, denk ik. En iedereen dat denkt, goh, ik wil daar eigenlijk echt wel wat meer van weten. En ik zou er best met mijn locatie aan willen deelnemen. Zou ik ze willen oproepen. Ja, meld dich bij mij of kom de 19e. En kom eens luisteren of dit gaat voor is 19 juni trouwens. Juni, ja, precies. Maar mensen die bottom-up gedachten vasthouden, dan moesten dus niet alleen locatiemanagers zijn, maar is... Nee, ik heb liever... Ja, laat de pedagogisch medewerker maar komen. Mijn collega's zijn uiteraard van harte welkom. Maar dat pedagogisch medewerker, die moet het gewoon uitvoeren. Dus die moeten vooral komen luisteren naar de mooie succesverhalen die door medewerkers echt wel kunnen delen. Want we zorgen ook wel nu weer terugkwamen uit Friesland. Dat er een enorm mailverkeer op gang komt met mensen die nu dan toch liedjes van Oud-Friesland dan toch in het Limburg zijn aan het vertalen, zodat er steeds meer materialen komen. Dus ze hebben echt wel heel veel opgehaald door. En dat willen ze graag met anderen delen. Ja. Zijn de Friesen eigenlijk ook met, want die dan nog vuurbeelden boete af, of liggen die dan boete Nederland naar me gaan? Nou ja, goed. De weten die vet van Baskies of van de weet ik weet dat er zeker bij de Friese Academie en de AFOEK heet dat, daar werken ze samen met bijvoorbeeld Baskies en ook met Hongarije en Wales. Dus zeker, de Limburgse taalsituatie is ook niet zo uniek, hè? En de Friese taalsituatie is ook niet zo uniek. Nee. Er zijn er meer die dat ze zeg maar neer van een nationale taal moeten bestaan. Dus de Friese werken wel met het boeteland samen, ja, dat weet ik wel. Ja, dus ze leren van het boeteland, 4 van hun. En dan weet het nog gaat. Ja, wij weten. En ik wil nog even zeggen, de academische werkplaats gaat zich er ook, zeg maar vanuit de wetenschappelijke invalshoek met bemoeien. Tenminste, daar is Leonie Kornips mee bezig om te kijken van wat kan ze nu meten op een gegeven moment ook. Ja. Nu gaan we nog heel erg voor het gevoel, hè. Dat ze er goed bij veel zijn, de succesverhalen die we ook echt kregen en de positieve reacties van ouders en van leidsters. Ik zie je wat werk dus. Ja, precies. Ja. Een van de medewerkers die metgewerkt is, werkt in Maastricht. Locatie waar veel buitenlandse kinderen zitten, omdat hun ouders op bijvoorbeeld de universiteit werken. En die zei dus, en dat vond ik echt een heel mooi verhaal, dat de Chinese kindjes, hoe met dus nu Nederlands en Limburgs gesproken wordt, het Limburgs eigenlijk sneller oppakken. Dus dat ze heel snel zich in het Limburgs verstaanbaar kunnen maken. Ja, ik vond het wel een heel erg mooi verhaal, ja. Dus ik denk dat het een beetje door de toontalen komt, dat het door van afhankelijk is. Maar ik vond het wel heel mooi om te zien. Ik zie de taalkundige in het gezelschap knikken. Dat klopt, Esther. Leuk. Ja, super verhaal. Ik hou het nog niet goed van Manuelle. Manuelle zei dat, ja. Is er dan een stigende lijn, concluderend? Ja, volgens mij wel. Als ik zie van het en het besef in ieder geval. Ja, zeker. En wat voor ochtend is met dit project heel expliciet de verbinding zoeken op de bibliotheken.
Daar hebben we ook hele goede contacten met. En de vuurstellingen, zeg maar, die bij ons project nu gespeeld werden, door de Troubadours en door Goud Verteltheater, die komen ook allemaal op de bibliotheken terecht, door de ganse provincie. En dan nodigen we dan ook weer de kinderopvanglocaties uit, want de leesconsulenten op die bibliotheken hadden dan ook deks weer contacten met de kinderopvang. Dus op die manier proberen we het een beetje organisch te laten groeien. En nogmaals, inderdaad, echt van onderaf. De lui moeten het zelf gaan willen. Hè? Ja. Tot slot, Alexander, even 19 juni nog. Een soort van spoorboekje, die Troubadour Center. En weer, ik wandel binnen, wat zie ik? Wat veulig, wat preulig. Bij de Rode Loper, op de Leijenbroekerweg. Daar gaat informatie vanuit de pedagogische medewerkers die NOMED gedaan hebben. De bedoeling is om ook een ouder aan het woord te laten, om te kijken van wat zijn 10 ervaringen geweest. Harry Roesop gaat vertellen over de Kenjabeuk die inmiddels in het blad uitgegeven zijn. Ja, en dan gaat het feestelijke moment er zijn. Dan is het release van het album van de Troubadours, die dus dan een 15-tal liedjes gemaakt hebben in het blad. Echt voor Kenja. Die 4 heel goed gaan gebruiken dan. Dit was Kanskracht, de podcast over sociaal werk en kinderopvang. Een idee van MIC en PIW Groep. Reageren en jezelf aanmelden als gast? Dat kan. Je vindt een contactformulier in de show notes. Vergeet Kanskracht niet te volgen in je podcast-app. En als je daar toch bent, geef een recensie.